Uur bij Omroep Leo wordt mede mogelijk gemaakt door Brandsma, koffie, thee en apparatuur, Balans, onafhankelijke financiële dienstverlening, Omnia voor Office, alles voor uw kantoor en Jessica Monsma, uitvaartsbegeleiding, supporters van SC Cambuur. Tijon, kom gaat. Hoe lekker is deze overwinning? Deze overwinning is heel lekker. We sluiten het wel goed af met 3 punten, linker rijtje. Dus dat was het belangrijkste voor vandaag. Ja, toch had ik het gevoel in die eerste helft. Het was een beetje, wel weer het goede spel van de laatste weken. Maar jullie weten het opnieuw niet af te ronden. Ja, dat ligt aan de focus bij ons. Bij ons was het in de eerste helft heel goed. Met name het balbezit spelen, kansen creëren. En daarna, tweede helft viel het een beetje weg. Kwam ook door dat we naar binnen moesten gaan. Daar zag je het meest, maar op zich denk ik dat we wel gewoon goed kansen hebben gecreëerd. Ja, de tweede helft is het meteen een spektakel eigenlijk. Jullie krijgen meteen een penalty. Wat gebeurde daar precies? Ik zag het niet goed. Volgens mij was het een bal van Robert op Issa. En Issa nam hem heel goed aan, waardoor hij rechtsback volgens mij haakt op Issa. En van zijn penalty. Ja, dan kom je ook nog tegenover 10 man te staan. Want ze krijgen daarvoor de rode kaart. Want Isaac komt zo doorlopen richting de doelman. Ja. Marlon schiet die binnen en dan die 2-0. Omschrijf hem eens. Een beetje op steen voor de bal. Ik maak een actie. Een beetje op de grond af. En ik kwam gelijk 1-1 met de keeper. En dacht van die zet ik erin. Dan beginnen die supporters van alles te schreeuwen en te roepen. Dan wordt de wedstrijd stilgelegd en dat is niet echt in jullie voordeel geweest, heb ik het gehoord? Nee, dat is niet in ons voordeel geweest. We zagen ook dat toen de wedstrijd begon, dat onze focus een beetje weg was. Maar het viel op zich wel mee, een doelpuntje tegen. Maar uiteindelijk hebben we het wel gewoon goed opgelost. Ja, jullie krijgen dan nog kans om 1-3 te maken. Jullie hebben niet heel veel meer tegen gehad. Hadden jullie het eerder deze wedstrijd dood moeten maken, om het zo maar te omschrijven? Ja, we hadden zeker ook een kans gehad. En Kippensluis had een kans gehad, volgens mij de Robin Moulin nog een kans. Maar dus wat is niet genoeg moment om het af te maken. Alleen dat is niet gebeurd. Maar uiteindelijk gaat het om de 3 punten die we mee moesten nemen naar Leeuwarden. Ja, dat is gebeurd. Dus kun je lekker aan de kerst nemen. Ja, zeker lekker gaan genieten.